En een van de nieuwe spelers krijgt hier de bal. Dat is Walid Olcik. En die haalt uit en die scoort meteen in de openingsfase een waanzinnige treffer. Rodat hier weer in de aanval is. Dan komt die bal bij wat toeval voor de rechtervoet van een van de nieuwkomers. En die weet wel te scoren. Dat is Enrique Peña-Zaunar. Ouissa houdt dan het overzicht. Bal naar de rechterkant. En deze is niet te missen. En dan is het toch 3-1 via Saidou Bangoura. Wat een mooi moment voor hem. Is mooi, maar het wordt nog mooier. Het hier is opnieuw. Ouissa met een assist. De aanname is van Lennart Daniels. Die creëert zelf de ruimte voor het schot naar links. En bepaalt de eindstand op 4-1. Het is een uitstekende start van het seizoen. Nou, lekker balletje van Schmid. Hier komt Roda met een nieuwe kans. En nu is het wel raak. Peña-Zaunar. Het kon niet uitblijven in deze stormachtige openingsfase van Roda. Rijdt, dat heeft een luchtje van buitenspel, maar Peña-Zaunar mag door. Dan gaat hij hier zijn tweede maken. Bijna op identieke wijze, de vlag blijft naar beneden. Peña-Zaunar zet Roda op 2-0. Schmid, lekker aangenomen. Het loopt bij Roda, hoor. Het ziet er echt lekker uit. En wat is dit voor goal dan? 3-0. Hij zit op schieten, deze man. Olcik. Ja, ja, Walid Olcik, die kan dit. Hij deed het in de eerste wedstrijd buiten de 16, maar hij telt wel weer. Maar een aanvaller komt top bijna niet meer toe. Olcik met de voorzet en hij gaat een assist bijschrijven als Lennart Daniels hem afrondt. Ook een invaller in deze wedstrijd. Komt Roda weer, dat is goed gevoetbald. En dan is het doel toch dichterbij dan je denkt en dan rondt hij dat. Voortreffelijk af, Schmid. Wat een start van Roda. Kwartiertje onderweg, 2-0 in Breda. Van de Heijden, oh, die loopt even weg zeg bij Janosek. Van de Heijden, stiftje en dan is het gedaan. Gaat Roda deze wedstrijd met 3-1 winnen. Doelpunt van Van de Heijden. In de voeten bij Didden. Hier zit Suarez ernaast. En dus kan Roda voor gevaar gaan zorgen. Dit is een kans en dat is een goal ook. Daar is hij weer. Walid Olcik. En de eerste serieuze mogelijkheid voor Roda levert een doelpunt op. En natuurlijk is hij dan in gedachten ook even ergens anders. Schmid in de slag met Suarez. En dan valt de bal hier goed voor Roda en kan het 2-0 gaan worden. En het is 2-0. Schmid op aangeven van Peña-Zaunar. Blank fluit niet. Bij Telstar zijn ze wit heet. Maar het doelpunt staat. Van der Heijden nog voor Roda. En 3-0. Weer een goal voor hem als invaller. Zo wordt de avond voor Roda in de extra tijd nog ietsje mooier. En maakt Arjen van der Heijden er 3-0 van. De redding is half. Dan is Schmid daar. En dan is het toch raak. Derde van het seizoen voor de Duitsers. Komt daar dan een goal? Ja, die komt er. We zijn dan al in de 76e minuut. Zo, goede beweging dit. Makkelijk. Daniels zo. Goeiedag. Is er nou nog? Goeie goal. Weer een invaller die het doelpunt maakt. Het is Guzmi. Dan na iets meer dan een half uur spelen. Deze hoekschop voor Rode JC. Achterin neergelegd. En Ouissa met de kopgoal notabene. Rijdt nog maar een keer die bal inbrengen. En Ouissa staat hier. Oh, prachtig gedaan. En uiteindelijk de 2-0. Maar hoe die zijn tegenstander uitkapt met links. En dan vervolgens subtiel met rechts de verre hoek zoekt. Is schitterend. Olcik ingevallen. Olcik van buiten de 16. Is hij niet te stoppen? Is hij niet te stuiten? Is dit zijn specialiteit?